Kijk eens naar die chronometer. 3:12 stopt hij voor Danielle Eipelaar uit Prinsenbeek. Netjes gereden, meisje. Nou. Lachen jullie ook nog een keer naar mij, want jullie komen nou in beeld. Jawel, en dan volgende aanspanning jongens in met de schrekker weer binnengelaten. En dat is iemand minder dan Martin Michano uit Tilburg. Ja, de leiders zijn natuurlijk succes! van Michel, welkom. En aan de toets, daar staat Michel Bierens. Michel. Ja, dat is een mooi welsje. Okidoki. Wij gaan kijken naar de verrichtingen van Okidoki. Dat is toch over het water heen, had je niet? Ja. Ja, van water is. Ja, Michel, welkom op de maar een paar jaren actief in de mensport. Bloedfanatiek, jawel. Maar dat moet ook, want je moet bloedfanatiek zijn. Je wilt een beetje mee kunnen doen met de grote jongens. En daar heeft hij zeker van huis dat fanatisme. Martin Michano. Oh, Michano. Dat belanden we in die zo'n plaatsen over hier zijn, dan is... Hij zou gaan roepen en zei hij. Hij zit mooi op snelheid op de 2 minuten. Gaan we hier zo rond de brug de volgende kegel nog gaan halen. Ja. Bang om natte voeten te krijgen, denk ik. Ja, kom op! Jawel, Michel welkom, die gaat hier op de chronometers neerzetten. 3:14.